Liberale vrienden, allereerst de allerbeste wensen voor 2023. We hebben een bewogen jaar achter ons gehad. We hebben de verkiezingen niet verloren, niet gewonnen, 3 zetels behouden met een fantastische campagne. We zijn nog nooit zo verenigd geweest als afdeling en als VVD Delft. Vervolgens hebben wij in de Raad de Verenigde Oppositie Delft aangevoerd en daarmee de koers bepaald van Delft op dit moment vanuit de oppositie. Ik ben nog nooit zo trots geweest op deze afdeling en ik sta hier naast een man die dat allemaal mogelijk heeft gemaakt. Wat een goed verhaal, Lars. Dank. Liberale vrienden, echt een voorspoedig 2023 toegewenst. Ja, de afgelopen jaren hebben we veel werk als fractie verricht. En het afgelopen jaar hebben we weer geknokt voor de Delftenaren. En nu vanuit de oppositie. En we hebben veel bereikt. Er gaat meer geld naar veiligheid. We gaan de regels versoepelen om zonnepanelen toe te passen in beschermd stadsgezicht. We gaan meer zorg op maat leveren in wijken. En eindelijk komt er een lange termijn perspectief op de woonlasten. En wij gaan door vanuit de oppositie in 2023. Wij blijven vechten voor de Delftenaren. Wij gaan voor een sterke VVD om straks de grootste te worden. Dat is ons streven. Voor nu wens ik jullie een fantastisch en voorspoedig 2023 namens de gehele fractie en het bestuur. Een gezond, gelukkig en liberaal 2023. Proost! Proost.